Jouw blik, jouw stem, jouw glimlach op je mond, want jij bent zo'n mooie vrouw. Jouw ogen zeggen mij, mijn lieve schat, ik hou zo veel van jou. En van jou, en van jou, en van jou, jou, jou. Een week geleden vonden Bredase Driekus Hoekstra het SBS-programma Bloed, Zweet en Tranen. Vandaag werd hij gehuldigd op school en gaf hij een korte optreden voor zijn medescholieren. Hoe voelt dat om bij een BN'er op school te zitten? Ja, echt fijn. Ja, ja, ziek trots op die jongen. Ja, een beetje beroemd en zo. Dat was wel gaaf. Ik ken hem als Driekus, dus het is niet zo speciaal. Zeg maar, ik vind het heel goed. En hij is gewoon een vriend van mij, dus ik kijk niet anders naar hem nu. Nou ja, dat is heel bijzonder. Dat maken wij ook niet elk jaar mee. Het komt wel eens vaker voor dat je een bijzondere leerling hebt, maar dit Driekus is natuurlijk wel een bijzonder geval. Hartelijk gefeliciteerd namens alle leerlingen, namens alle medewerkers van de Christoffel. En bedankt voor een prachtige optreden en wij wensen jou een grote carrière en een grote loopbaan in de muziek. Ja, ik kreeg een bos bloemen en een cadeautje van de Primera, maar ja, dat heb ik zelf nog niet gekeken, want ik heb nog geen tijd gehad. Maar ik ga dadelijk naar boven en dan zal ik zeker kijken wat erin zit. We zijn de jongen, en niet zonder muziek. De muziek en een sirene, dat is samen al. Zingt hij in de klas ook altijd? Ja, soms ja. Maar dan wordt hij eruit gestuurd, toch? Ik weet niet of dat zijn hart bij het onderwijs ligt. Maar hij heeft de school wel nodig. En zijn ouders en wij, Driekus trouwens ook wel. Die weten dat wel en we werken daar goed in samen. Heb je nou ineens een stuk meer vrienden? Ja, dat merk ik wel. Al die mensen zijn wel sommige mensen die praten in het begin niet zo tegen mij, weet je wel. En nou word ik bekend en nou willen ze in één keer vrienden worden, weet je wel. Ja, het is natuurlijk wel leuk, maar daar geef ik net iets minder aandacht aan als naar andere mensen. Is hij niet veranderd sinds vorige week? Nee, echt niet. Hij is nog steeds aardig, de aardige Driekus.